En ik rijd niet. Ofwel, ik heb 2 rijders. En daar gaan we naar beneden toe. Marijn Zuiderveld van de Flying Bird en Niels Wiersma van de Heideclub. Vorige keer zagen we in Noordbergenbos dat de afstand tussen Marijn en Niels elke keer permanent kleiner werd. En met de moedigste aan, dus als je nou voor op deze leeftijd met 4, 5 jaar gewoon over de beeld te gaan. Menig ouder zou het niet durven. Marijn, Keur, Oliboor, Beltooy. Een ruim eerste plaats, Niels Wiersma, van Keur en Neusfietsen. Dat is heel goed op de tweede. Goed zo Niels. Blijf voor je kijken jongen. Marijn nog steeds 1 en Niels op de curve, de tweede plaats. Dan gaan we straks 12 in deze categorie 1 en 2 zal worden. En 3 dat spelen. Dan is er 2 al van start gegaan. Armin de Meester, Oscar, Tattoo, Stijn van